Welkom terug. Tijd voor het weekoverzicht. Opnieuw vrijspraak in de moordzaak in Oostkapelle. Reacties op het rapport Remkes en ook de identiteit van een dode vrouw in Westdorpen is eindelijk bekend. Het nieuws in Zeeland van de afgelopen week. Er is een eind gekomen aan een mysterie rond een dode vrouw die 3 jaar geleden werd gevonden in Westdorpen. Doodgeschoten. Haar identiteit is eindelijk bekend. De vrouw blijkt een 57-jarige Française afkomstig uit de buurt van Duinkerke. De Franse politie vermoedt dat ze door haar echtgenoot om het leven is gebracht. En het is die echtgenoot die nu voor de oplossing van het onderzoek zorgt. Haar echtgenoot overleed aan een medische oorzaak. In zijn woning is het pistool aangetroffen wat matchte met onze kogel. Er zijn dadersporen op en bij het lichaam aangetroffen. Die wijzen ook allemaal zijn kant op. En er zijn nooit aanwijzingen gevonden dat er een derde bij betrokken was. Dus het enige is wat we nu niet meer kunnen doen is het hem zelf vragen. Vandaar dat we zeggen dat het hoogstwaarschijnlijk de dader is. De zaak kreeg in 2019 veel aandacht en het Openbaar Ministerie loofde een beloning van €15.000 uit voor de gouden tip. Dit leidde allemaal niet tot de oplossing van het onderzoek. De vrouw kreeg uiteindelijk een naamloos graf op een begraafplaats in Terneuzen. Had u gedacht dat het ooit nog goed zou komen? Nou, ik had er wel een hard hoofd in, maar de hoop is altijd wel gebleven. Want ja, je wil natuurlijk iemand terugbrengen bij zijn familie. En dat is ook voor het TGO-team, het team wat zich met de zaak heeft beziggehouden, altijd de motivatie geweest om door te zetten in deze zaak. De vrouw ligt nog altijd begraven in Terneuzen. Of haar naam bij het graf komt of dat ze mogelijk naar Frankrijk wordt verplaatst, is nog niet duidelijk. Naar nu blijkt heeft haar familie nooit alarm geslagen omdat haar man had verteld dat ze bewust met de Noorderzon was vertrokken. Kernenergie kan een grote rol spelen wanneer we onafhankelijk willen zijn van olie, kolen en gas. Dat is de conclusie van een rapport dat minister Jette van Klimaat en Energie heeft laten opmaken. Jette kwam maandag in Middelburg vertellen wat dat mogelijk voor Zeeland kan betekenen. Zeeland wacht met smart op een beslissing uit Den Haag. In de troonrede werd kernenergie benoemd. Het kabinet richt zich op een snelle verduurzaming van de industrie, op meer windenergie en groene waterstof en op een nieuwe rol voor kernenergie. Minister Jette gaf bij een vorig bezoek aan Zeeland al aan blij te zijn met het enthousiasme voor kernenergie in onze provincie. En dan hoop ik dat we snel met Zeeland samen tot concrete keuzes kunnen komen. Maar ik vind het heel mooi te zien dat de provincie en bedrijven hier al staan te trappelen om dat met ons samen te gaan doen. De roep om meer kernenergie klinkt al een tijdje en is sinds de gascrisis alleen maar luider geworden. Volgens een onderzoek van Omroep Zeeland vorig jaar ziet ook een meerderheid van de Zeeuwen een tweede centrale wil zitten. Alleen met zonnepanelen en met de turbine, ja, dat halen wij niet. Wij kunnen niet zonder, want we kunnen niet zeggen het waait even niet op de Noordzee. En dan dan hebben we geen stroom, dus dat werkt niet. Een scenario-studie van adviesbureau Witteveen en Bos concludeerde onlangs dat kernenergie een grote rol kan spelen om onafhankelijk te worden van fossiele brandstoffen. En door CO2-neutraal energie op te wekken de klimaatdoelstellingen beter gehaald kunnen worden. Maar, zo geeft het rapport ook aan, het duurt minstens 10 jaar om een centrale te bouwen en kost veel geld met een risico op flinke budgetoverschrijdingen. Daarnaast is er ook nog steeds geen structurele oplossing voor het kernafval dat duizenden jaren gevaarlijk blijft. Medewerkers van Natuurmuseum Naturalis, Rijkswaterstaat en de Universiteit Utrecht hebben maandag de dode vinvis bij Westkapelle opgeruimd. De vinvis spoelde aan op de Westkappelse zeedijk en trok veel bekijks. Het 14 ton wegende karkas is in stukken gesneden en in containers afgevoerd. Er komt geen onderzoek naar de doodsoorzaak. Nee, dat gaan we niet doen. Er is geen opdracht gegeven voor onderzoek. We nemen slechts een heel klein beetje samples mee voor onszelf, nog wat dingetjes, DNA en zo. Maar we gaan geen onderzoek doen, er komt geen onderzoeksrapport van. Van de 14 meter lange vinvis worden alleen 2 ruggenwervels en een schouderblad onderzocht door de universiteit. Depressie, hartproblemen, een beroerte, de kans dat je er last van krijgt is veel groter als je eenzaam bent. En in Zeeland zijn ouderen vaker eenzaam dan in de rest van Nederland. Met stip op 1 de gemeente Terneuzen. Voelt u zich wel eens eenzaam of alleen? Jawel, ik woon alleen, dus ja, als je de hele dag geen bezoek krijgt, dat gebeurt natuurlijk regelmatig als je alleen bent. Dat is niet zo leuk natuurlijk, hè. Dan praat je de hele dag niet. Ik ben ervaringsdeskundige geweest.
U zegt geweest? Ja, door verlies. En op een gegeven moment moet je toch zeggen, ja, ik moet het anders gaan aanpakken. Openhartige gesprekken tijdens de lunch in ontmoetingscentrum Het Stroopievat in Zaamslag. Het is een van de vele activiteiten in de week tegen eenzaamheid, die tot en met donderdag duurt. Eenzaamheid is een serieus en groot probleem in Zeeland. Meer dan de helft van de oudere Zeeuwen voelt zich eenzaam. Het gaat om 52%. Landelijk is dat 49%. Dat blijkt uit onderzoek van de GGD. Verder zijn ouderen in Zeeland vaker ernstig of zeer ernstig eenzaam in vergelijking met de rest van Nederland. In de gemeente Terneuzen, waar Zaamslag onder valt, ligt dat percentage zelfs nog hoger. Daar hebben ze speciaal iemand in dienst genomen om eenzaamheid te bestrijden. En eigenlijk is er geen onderzoek naar gedaan wat nu precies de reden is. We zouden bijvoorbeeld wel kunnen zeggen dat er vergrijzing is hier in de regio. Daarnaast denk ik wel dat er een taboe heerst op eenzaamheid. Mensen vinden het lastig om hun gevoel te delen met elkaar. Je raakt een beetje geïsoleerd. En ja, je zoekt dan op dat moment ook geen contact, terwijl je het wel nodig hebt. De provincies Zeeland en Noord-Brabant zijn bezig met een alternatief voor de te dure Breda-bus vanuit Hulst. De gemeente Breda laat weten dat er nagedacht wordt over een directe treinverbinding tussen Zeeland en Breda. Die trein zou dan Roosendaal over moeten slaan. Een ruimhartige regeling voor de vrijwillige uitkoop van boeren en meer maatregelen voor andere sectoren, zoals de industrie en de transportsector. Ook moet de beruchte stikstofkaart van tafel. Dat zijn woensdag de belangrijkste conclusies uit het stikstofrapport van bemiddelaar Johan Remkes. De afgelopen tijd sprak hij met afgevaardigden van de boeren, van natuurorganisaties en andere clubs. Stikstof vanuit industrie, auto's en veehouderijen bedreigt al jaren de natuur in ons land. En daarom kwam het kabinet in juni met een strenge stikstofkaart. Boeren in de buurt van natuurgebieden moesten fors inkrimpen of zelfs stoppen. En dat leidde tot felle boerenprotesten. Oud-minister Remkes werd aangewezen als bemiddelaar. En ook de provincie Zeeland sprak al met hem, wat ons extra ambtenaren opleverde voor dit ingewikkelde dossier. Remkes zei eerder ook al rekening te gaan houden met Zeeland, dat zelf eigenlijk helemaal niet zoveel stikstof produceert. Want wat er is, komt voor het grootste deel van buiten, van langsvarende schepen en uit België. Boerenorganisatie ZLTO zei woensdag in een eerste reactie blij te zijn dat Remkes echt naar de verhalen van de boeren heeft geluisterd. Maar maakt zich ook wel zorgen over de 500 zogenoemde piekbelasters die snel moeten worden uitgekocht. Die piekbelasters en die 500-600, wat daarmee bedoeld wordt, wat dat specifiek inhoudt, ook voor Zeeland, ja, dat moeten we eigenlijk nog verder uit gaan zoeken. Maar de tijd die hij noemt om die uit te kopen of te verplaatsen, een jaar, dat lijkt me onmogelijk eigenlijk, onuitvoerbaar. En dat strookt ook niet met vrijwilligheid. Je kunt niet zeggen, wij komen vrijwillig met u het gesprek voeren, maar binnen een jaar moet het geregeld zijn. Dus dat druist tegen elkaar in. Ratten, kakkerlakken, slecht voedsel, kou en ook onhygiënische toiletten en douches. Asielzoekers in Goes vragen aandacht voor hun leefsituatie in de Zeelandhallen. Ze zijn dankbaar voor de opvang, maar er moet wel echt iets veranderen. De Zeelandhallen afgelopen weekend. Asielzoekers houden een protestbijeenkomst en filmen die. We are too many people in a small place, 320 people in a small place, few toilets, few showers. And also like the harmony between the people, it was good. Now sometimes when the people stay here for a long time, they start becoming aggressive, violent sometimes even. So it's not that bad, but it's not that great as well, yeah. Deze beelden, ook gemaakt door asielzoekers, laten zien dat er ongedierte voorkomt in de Zeelandhallen. You can see there is a lot of fraud, cockroach, and the shower is not enough, toilet also is not enough. Also like at night, especially now this time, it's really cold. Sometimes you wake up, you cannot sleep because of the cold. I saw a movie with a rat. Is that just one rat or are there a lot of animals? No, there is a lot. Maar wat de asielzoekers het ergst vinden, is het langer verblijf in de Zeelandhallen. Dat zou maximaal 3 maanden mogen duren, maar velen zitten er al een half jaar. For normal life, yeah, you can't live here. And we are staying here for 6 months. Even the doctors are recommending them to not let the people stay here for more than 3 months. But yeah. More than half is sick now. I'm one of them, I'm sick.
Yeah, I'm one of them. I'm sick. I got also some dermatology. Skin problems? Yeah. And is going back to Yemen an option? Going back to Yemen is not an option at the moment because the war started there since 2015 and it's still going. The first goal of coming here to be safe, and that's something we got at the moment, but also we want to carry on with our life and try to give back what this government give us or this country give us. Naar aanleiding van onze reportage wil de Inspectie Gezondheidszorg en Jeugd dat de GGD en ook de gemeente Goes onderzoek gaan doen naar de omstandigheden in de crisisnoodopvang in de Zeelandhallen in Goes. Een 23-jarige Goesenaar wordt overgeleverd aan België in de zaak van een verdronken man uit Gent. De Goesenaar wordt verdacht van dood door schuld. Hij zou deel hebben uitgemaakt van een groep die het slachtoffer in het water zou hebben geduwd tijdens de Gentse feesten en zou zijn weggelopen toen de man in het water in de problemen kwam. Eerder is ook een 25-jarige man uit Goes overgeleverd vanwege mogelijke betrokkenheid bij de zaak. Maar hij werd eind augustus weer vrijgelaten. Even naar de Milieustraat om oude spullen en afval te dumpen wordt vanaf volgend jaar anders voor Zeeuwen. Want je wordt gecontroleerd en je krijgt een pasje om binnen te komen. Want het vermoeden is dat er veel illegaal afval gedumpt wordt. In Zeeland wordt 2 keer zoveel afval naar de Milieustraat gebracht als in de rest van het land. We hebben daar ook wel vermoedens over. Denk dan bijvoorbeeld aan bedrijfsafval, wat er niet hoort. Denk dan aan afval van toeristen, dat er niet hoort. Dus we hebben die vermoedens, maar dat willen we juist wel in beeld brengen. Om te zorgen dat de juiste gebruikers, de inwoners van Zeeland, gebruik maken van de Milieustraten, is daarom een toegangscontrolesysteem bedacht. Dat is heel simpel, het wordt een slagboom. En bij die slagboom hoort een pasje voor degene die op de Milieustraat mogen. Nou ja, ze houden dat tegen een laser. De slagboom gaat open en ja, alle inwoners die daartoe gerechtigd zijn, die kunnen nog net zo makkelijk als voorheen kunnen zo'n afval kwijt op de Milieustraat. Bij voorkeur wordt dat een digitale pas. Aan de andere kant beseffen we natuurlijk ook dat er gewoon mensen zijn die om welke reden dan ook toch de voorkeur hebben voor een fysieke pas. Nou, die mogelijkheid die bouwen we inderdaad ook in. Het ontwikkelen van het passysteem en het plaatsen van de slagbomen zal tenminste 2 miljoen euro gaan kosten. En wij gaan dat doen gewoon vanuit de exploitatie die we als Zeeuwse Reinigingsdienst hebben met de gemeente samen. Wij denken dat dat kan, want we denken ook dat er een redelijk snel terugverdientijd zal zijn als die hoeveelheden afval fors minder worden. Dus uit de vermindering van de hoeveelheid afval kunnen we uiteindelijk de investeringen ook betalen. Van het Openbaar Ministerie hoeven de 3 verdachten van de Douwendalengroep niet terug de gevangenis in. Dat bleek donderdag in de rechtbank in Middelburg. De mannen worden verdacht van deelname of leiding geven aan een criminele organisatie die voor veel onrust zorgde in de Middelburgse wijk Douwendalen. Het gaat dan onder meer om overvallen, straatroof, diefstal en drugshandel. De 3 mannen worden gezien als leiders van deze Douwendalenbende. De geëiste celstraf is gelijk aan de tijd die ze al vast hebben gezeten. Er is nog wel een voorwaardelijke celstraf geëist. Die kan worden opgelegd als de mannen weer de fout ingaan. Een 59-jarige man uit Oostkapelle is opnieuw vrijgesproken van de moord op zijn 78-jarige buurvrouw. Volgens het gerechtshof in Den Bosch ontbreekt overtuigend bewijs. Eerder sprak ook de rechtbank in Middelburg hem al vrij. Het 78-jarige slachtoffer werd in mei 2019 zwaar gewond gevonden in haar appartement. Ze was meerdere keren gestoken en overleed een paar uur later. De verdenking ging al snel in de richting van de 59-jarige buurman die veel conflicten had met medebewoners op het complex. Er is DNA van de man aangetroffen op de binnenkant van de deur van de vrouw, wat erop zou wijzen dat hij binnen zou zijn geweest. De man zelf heeft altijd met klem ontkend. Er is geen DNA van hem op het slachtoffer gevonden en ook het moordwapen is nooit gevonden. 14.000 Zeeuwse huishoudens hebben het extra zwaar door de gestegen energieprijzen. Deze Zeeuwen wonen in een slecht geïsoleerde woning en hebben tegelijk een laag inkomen. Ze lopen grote kans nu om onder de energiearmoedegrens te belanden. Maakt u zich zorgen over de hoge energieprijzen? Echt waar. Bij ons is het contract van Delta afgelopen. Dus wij moesten, je kan geen vast contract meer krijgen. Hè? Dus ja, dan een variabel zetten we nou. Dus ja, we moeten maar zien wat of dat wordt. Wij kunnen het gewoon betalen, maar het zijn geen leuke dingen meer. Nee, ik kan me heel goed voorstellen dat mensen heel veel in de problemen komen.
En dan kun je wel zeggen, het zou wel meevallen, maar het gaat niet meevallen. Het maakt nogal wat uit of je in een huis woont dat goed of dat slecht geïsoleerd is. En of je een hoog of laag inkomen hebt. En daarom treft de hoge energieprijzen de een veel harder dan de ander. De verschillen in Zeeland zijn groot. Van alle wijken en dorpen in heel Zeeland heeft Ede de grootste groep inwoners die dubbelpech hebben. Ze wonen in een slecht geïsoleerd huis en hebben ook nog eens een laag inkomen. Dat geldt hier voor 1 op de 6 huishoudens. In heel Zeeland gaat het om duizenden huishoudens waar de klap zo groot is dat ze de kans lopen op energiearmoede. Wat doet u allemaal om te besparen? De verwarming lager zetten. Er zijn ook wijken waar het beeld heel anders is. In de Middelburgse wijk Mortieren bijvoorbeeld is er geen energiearmoede. In deze wijk staat geen enkel huis met een lage energielabel. Deze huizen zijn allemaal nieuw en goed geïsoleerd. En hier hebben de mensen ook nog eens een goed inkomen. In deze wijk zullen de mensen veel minder snel in de problemen komen. De energieprijzen zijn zo gestegen. Maakt u zich daar nou ook bezorgd over? Nee, wij niet echt. Wij waren de eerste met zonnepanelen hier in de wijk, 15 jaar geleden. Inmiddels hebben we een warmtepomp. We hebben een Zweedse accumulatiekachel, een speksteenkachel. Mag ik dan vragen wat jullie energiekosten zijn zo per maand? Ja, op het moment €25. Even een vergelijking. Een gemiddeld huis in de Mortieren verbruikt zo'n 1200 kuub gas per jaar. Een gemiddeld huis in Ede verbruikt veel meer, zo'n 1900 kuub per jaar. Met de huidige gasprijzen scheelt dat meer dan €1000 in kosten. Maakt u zich zorgen over de hoge energieprijzen? Ja, je denkt er natuurlijk wel aan. We hebben ook een gezin, dus ja, dan verbruik je natuurlijk ook wel wat meer. Maar wij hebben gelukkig een houtkachel. We hopen maar, als het een beetje van de winter meevalt, om maar niet schil moeten betalen aan allemaal. Maar ja, dat weet je maar niet, wat het allemaal wordt. Maar ja, het is wel een zootje in de wereld. En tot zover deze Zeeland de Week. Nog een hele fijne zaterdagavond en graag tot morgen.